is langzaam maar zeker donker geworden in Limburg. En de ganse vastelavond verplaatst zich langzaam van buiten naar binnen. Behalve op één plaatsje, en dat is hier in Berg. Want in Berg is een traditie op vastelavond zondagavond altijd de leegstoet. En voor de tweede keer zijn we er live bij met L1. Dit keer in lijn met Bas van Mulken. Bas, wat ga je doen vandaag? Ja, ik heb me niet heel goed voorbereid, bewust niet. En ik kwam dadelijk van wagen naar wagen om te kijken wat jullie allemaal gemaakt hebben. Dus ja, wat ik begrepen heb, nu al drukker dan vorig jaar. Dus ik ga nu eigenlijk een soort stofzuiger en ga ik hier gooien met de microfoon. Hey, maar eigenlijk mocht zo in het CNS geleden neer, hè? Hoezo dat niet? Ja, Berg geleden. Ja, het gaat wel. Het gaat wel, ja. Gaat zich een beetje inleven? Ja, dat kan wel lukken, denk ik. Goed, de optocht aan dijk aan. De cameraman gaat dadelijk met. Veel succes. Dankjewel. Kom maar. Goed, Bas van Mulken, dat gaat nu op paard de optocht in. Maar Bas van Mulken is eigenlijk gewoon al de hele dag hier in Berg. Tussen morgen ging er eens kijken wat hij allemaal te doen wordt. Het wordt in eerste instantie nog vrij rustig, totdat het volgende gebeurde. Stilte voor de storm. De tap is nog niet aangesloten op de markt in Berg. De organisatie en alle vrijwilligers die erbij horen zitten nog even aan de slop en de koffie. Voordat straks het echte grote feest losbreekt. Maar als je denkt dat er in Berg nog geen vastelavond gevierd wordt, dan zit ze er behoorlijk neven. Bifrush, de woonkamer, de bar, bars uit zijn voegen. Stuur ik hem dan op? Dat is niet voor de dierenbescherming. Ik ben Rob Strijbos. Oud-prins, hè? Oud-prins van Berg, ja. Wat gebeurt hier allemaal vandaag? Ja, zondagmorgen, dat is altijd traditie. Dan hebben we weer deze koffie, dat krijgen we weer gesponsord. En dan maken we hier altijd een kloterie op een vastelavond. Het gaat chillen zijn voor wie het erbij hoort. Hè. Maar heb je dan elke jaar een ander onderwerp of zo? Ieder jaar een ander onderwerp, ieder jaar weer een verrassing. Dit jaar hebben we doevenzetten gekozen. De doevenzetten, dat woord gaat minder. Hè. Ik bedoel, de gemiddelde leeftijd van de doevenzetter is omhoog gegaan. Dus we zijn hoe we doevenzetten aan het promoten deze morgen. We hebben een aantal doeven, geselecteerde doeven. En die werden dadelijk naar Dax gebracht. En dan werden die losgelaten. En de eerste doef die vanmiddag terug is, daar heeft hier immers de prijs van natuurlijk. Dat mag duidelijk zijn. Iedereen kent hier zetten op een doef. We hebben 3 doeven, een rooi, een geel, een groen en een blauw. Een rooi, geel en groen. En de kleur die wint, die krijgen de prijs. Zo gaat dat. Zoals je straks allemaal ook bij de licht of wie? Zeker weten. Vanavond geeft het gas in Beek. We krijgen denk ik 10.000 man op de baan. Dus we zijn er zeker veilig voor. Veel plezier. Dank je. Dus als je een doef tegenkomt vandaag, rood, geel of groen, dan weet je wat je zien moet om de prijs op te halen. Bifrush in Berg. Ja, mocht er zo'n duifje tegenkomen, ja, dan is hij te wennen in Berg, mocht je nog maar naartoe komen. Inmiddels, hier achter op de wagen een optreden van Angelina. Dat wordt een grote wens van de organisatie om Angelina hier een keer wie de lichtstoet te hebben in Berg. En burgemeester Kremers stevig, maar ook Jules Stijnen, voorzitter van de organisatie. Een grote wens van dit, Angelina, hè? Ja, op de achtergrond kan ze maar horen. Het gaat zo meteen de lampjes zeggen. Ja, dat is het goede start van de lichtstoet. Ja, vorig jaar stonden we hier ook. Vorig jaar stonden we hier ook, hè? Het wordt iets kooier, hè? Er wordt een stuk kooier, ja. Er komt los de jas toe. Het wordt verschrikkelijk koud. Maar nu is het heerlijk werken. Hoop jullie op de been. Een fantastisch programma voor de boek. Het wordt een schitterend. Maar ik liep hier al een uur geleden voor het plein. Toen wordt het eigenlijk al drukker dan vorig jaar, hè? Jazeker, we hebben natuurlijk een mooi voorprogramma neergezet. Straks een prachtig naprogramma. Het is nu gemotiveerd aan de merken te komen. Ja, ze zijn er allemaal. Alle ingrediënten zijn er. We worden een superavond. Ja. Dan heb ik gewerkt. Het is niet verantwoordelijkheid dat alle lampjes op het tijd uitgaan, hè? Klopt ook, hè? Het klopt inderdaad. Het is zo dat een Berg de enige leegstoet waar alle lampjes aan de straat uitgaan. De straatverlichting gaat uit. Ik moet zo meteen een seintje geven aan Ziert en die gaan de lampjes straat voor straat uitmaken. Oké. Ja, Angelina zong dadelijk waarschijnlijk dan gewoon de lampjes aan en dan ga je ervoor zeggen dat alle lampjes uitgaan, toch? De grote lampen gaan uit, de kleine lampjes gaan aan. Goed, Jules, veel succes. We gaan het best doen. Ik kan even weer met de burgemeester van Berg, Ralf Kreewinkel. Ralf,
vorig jaar stonden we in je ogen, hè? Ja. Dan wordt het iets minder druk, hè? Ja, er waren 2 redenen. Het was een stuk kouder doen. En we hadden gezegd dat nu meer op de markt te doen is met een afterparty met het keur aan artiesten. En we hopen dat dat ook verder uitgebreid wordt. Dat is precies wat we gedacht hadden. Ja. Nu zit je hier een van de meest twitterende burgemeesters van gans Limburg volgens mij, misschien wel Nederland. Wat voor hashtags zullen we gebruiken? Nou ja, laten we nog voor de Hollanderen makkelijk maar laten we hun lichtstoet, hashtag lichtstoet, laten we dat maar officieel maken dan. Wat de lichtstoet is natuurlijk in gans Nederland kijken, hè? Op L1, maar dan ook via de website, kan er maar even kijken. Hè? Ja, absoluut. Dat is ook geweldig dat heel Limburg kan genieten van dat wat hij in belevend beet gebeurt. Dat willen we uitstralen. En ik hoop dat de jullie nu net hij zou het volgend jaar komen. En degene die in de gelegenheid zou kunnen genieten van dat mooiste wat hij een beet te doen is. Ja, maar dat is lichtstoet. We gaan daar allemaal die wagens voor je in beeld brengen die langskomen. Ja. Dat is nu een voorprogrammaatje. Maar als de lichtstoet is afgelopen, is wel een genap programma, hè? Ja, want afspraak hier met de organisatie voor een afterparty. We dan met een keur aan artiesten, Dieter Koblenz, Babykraft. En waar ik zelf heel erg trots op ben, Dubbel 3. Dat is een groep Heijosbeek. LVK-deelnemers hebben hier nog in de finale, hè? Nou, dat zijn de meeste stemmen van het publiek in de halve finale. Dus ja, helaas niet in de finale, maar wel hij. En ik ben er zeer trots op. Oké, het gaat maar dadelijk allemaal zijn, dat is pas na de optocht. Het is eigenlijk een optocht van de jeugdprins, hè? Ja, klopt. De jeugdprins zou vroeger zingen optocht. We hebben goed dat minder. Dat had Jules met nog een paar maanden zich samengepakt. En dat had toen een fantastische lichtstoet gemaakt. En is uitgegroeid tot wat het nu is. Ja. Heb je al buienradar al gecheckt? Nee, maar blijf terug. Ga daar goed je veel mee. Goed. Dankjewel. Een hele optimistische burgemeester Ralf Kreewinkel worden het. Op het podium Angelina. Maar voor zo'n lichtstoet moet heel veel gebeuren. En 2 keer 11 jaar is een optochtgroep bezig al met het maken van allerlei creaties voor de gewone optocht, maar ook voor de lichtstoet. En collega Bas van Mulken ging op bezoek bij hun in de oude pastorie. Het is oorspronkelijk een buurtvereniging, wat na opheffen van de buurtvereniging weer is gegaan als vriendengroep. Wat is de belangrijkste naam waarmee u samen hebt gewerkt? Dat is eigenlijk mijn vrouw. Dag Hanneke. Hoi. Nou meneer Kleuters, sinds dat allemaal? Niet allemaal, maar we hebben er get bijeen gekregen. Wie lang heb je gewerkt aan deze wagen? We zijn in oktober begonnen. Ik denk dat Ankie van Grunsven er best trots op zou zijn. We hebben plezier en we zijn blij dat het leeg is blijven brennen, want dat is ook immer spannend. Van blijft het brennen en als het gaat flikkeren dan denkt ze oh en dan hoort ze een zucht van verlichting. Het deed het nog allemaal. Een zucht van verlichting? Ja. Dat is mooi gezegd, Johanna. Ja. Maar dan kijken we ons allemaal even aan, want we vinden het allemaal spannend. Dat leeg, dat moet blijven brennen. Onze trots toch wel hier de olifant. Die zijn voor gans in Zeeland moeten gaan halen. En omdat we daar komen en de heer was niet daar, hebben we daar een uurtje moeten wachten. En toen zag je van, neem de aap dan ook maar met. Nou, en daar hebben we een chique circusdirecteur van gemaakt. Zeg je nog wel eens meug geweest afgelopen jaren? Ja, best wel, ja. Op een gegeven moment als lui gaan uitvallen of dat ze nog met te weinig mensen overbliest, dan wordt het toch wel erg zwaar. De bedoeling hiervan is eigenlijk de circus entrance, de entree van een circus tent. Dat hebben we proberen te doen, met gordijnen en al. En dan komen we hier de piste in. Het leuke is immer de reacties van de lui van gestotter we gewoon op dit jaar. Ja, maar ook dat we het publiek proberen erbij te betrekken. Ja. Zo van, het Beetje is te entertainen. Ja, het is niet alleen maar dat we carnaval vieren, maar we vieren het samen. Je doet het dus nu 2 keer 11 jaar. En wie is die groep, wie heeft zich dat geëvalueerd? Het wordt spontaan, wordt nu buurt. Het wordt vastelovend en ze trokken zich gedaan, badpakken in een tijd.
Badpakken? Badpakken, eerste jaar 1993. Ja. Heb je ook een badpak aangehad? Ik niet. Nee. Het zou niet goed gezien hebben, denk ik. Ja, ik weet niet wie er in 93 goed zag. Ja. Loop maar. En 3 keer 11 jaar, gaat je dat ook halen? Ja, misschien met de rollator. Met lampjes? Ja. Dat is wel de intentie. We doen wel het beste Ja. weer. Veel plezier. Dankjewel. Biedenau Pastorie, ik ben toch zeer benieuwd naar het eindresultaat. Ja, collega Bas van Mulken die maakte deze repo over een optochtgroep die we dadelijk gaan zien in de optocht. Inmiddels zitten we al in de presentatiecel. En Wurg is dan niet alleen echt, maar dus ook Rob Strijbos. Rob, welkom bij de eigen leegstoet. Ja, dank u. Welkom Limburg, welkom in Berg. Limburg Alaaf, Berg Allewiel. Allewiel, hè? Ja, kent u die groepen we net hebben gezien, die mannen van de pastorie? Ja, dat, wie gezegd, 22 jaar doen ze al met. En het is een relatief nieuw buurt die inderdaad een aantal jaar geleden nog als buurtvereniging functioneerde. En een chique ervan is dat ze als vastelovensgroep in elk geval nog ieder jaar een mooie wagen maken en in de leegstoet. En trouwens ook een nieuwe optochtmorgen mee doen. Ja, hey, toen was net ook een presenteren. Ik zocht je net ook met doeven doen. Wat heb je allemaal gedaan? Wie zocht je de dag erop vandaag, Rob? Dat wordt vanmorgen dan met de oud-prins. En dan hebben we op zondagmorgen dan is het relatief rustig in Berg nog altijd, omdat dan geen optocht vandaag trekt. En dan hebben we smorgens altijd een beetje schele zeven op de vastelovens meneer. Met de oud-prins en een koffie in Berg, achter de kerk, de hoeskamer van Berg. En dan hebben we dit jaar even het thema doeven zitten. Ja, hey, ik zie Angelina zingen op de grote wagen. Daarachter zoek ik net volgens mij de prins. En als het goed is dat de prins van de Potentoten. En als het goed is, stuit op bij Bas van Mulken. Juist Henk, dat hebben ze helemaal goed. De prins Ralf de eerste. Wie is het zover? Super, kan niet anders zeggen. Eerst even één ding goed leggen. Men zegt bij carnaval meestal Alaaf bijvoorbeeld. En in Berg is dat Allewiel. Ja. Wat is dat precies? Wat is dat precies? Dat geeft van ja, wie terug, dat wij gewoon net geen angst worden. Zo simpel is dat. Is dat de aard van de gemiddelde bekken? Nee, dat denk ik niet, maar Beek is wel een van de oudste verenigingen wat het land kent. Dus dat zou ik kunnen zeggen dat 40 jaar zijn geweest is langer, ik weet het niet. Wat voor een avond ga je zo metmaken vanavond? Ik ga dadelijk genieten van de leegshoot van mijn jeugdprins Milan en de hovenaar Jesse. En als die genieten, dan geniet ik even hel. En daarna even hier de maar nog een heel groot spektakel. En daarna gaan we ons nog een paar pilsjes drinken in de cafés. Maar eerst de stoet voor die kleine mannen. Ja, want het is eigenlijk voor de jeugdprins, hè? Ja. Leg eens uit. Vroeger was de Kenjer optocht in Berg en daar hebben ze jaren geleden daar een leegstoet van gemaakt om het allemaal een cassette te geven. Wat veel leuker is voor de jongens. En dus de Kenjer hebben een leegstoet en ik heb gewoon een normale optocht overdag. Wat dat trouwens ook hartstikke ruig is, maar dit is geweldig voor de Kenjer. Fijne avond en een fijne vasteland. Helemaal goed, dankjewel. Allewiel, hè? Allewiel. Kijk. Bas van Mulken, collega in gesprek met de prins van dit moment van de Bekker Potentoten. En Rob, ik zit een beetje kort naar mij kijken. Ik moet met de mondje houden. Nee, waarom zo dat? Waarom, ik bedoel, kan lekker, is toch lekker? Maar Angelina zingt net gewoon de lampjes aan. Even kijken, en luisteren. Sluit zich niet op in de kamer met al die pijn. Open de deur van die hart, want daar is hij klaar. En wat zingen we dan? Dan nog de lampjes op. Oh. Super. En Jean stond hier. Laat de nacht op zijn taal. Dan zingen we, dan nog de lampjes op. Oh, en dan zing ik weer, hè. Zing dan dit lied, dan ist nicht geen verdriet. Dich met die treurige ogen, du lust je nou goed op. Kijk wie de zon weer gaat schijnen, kijk door de roet. Al dat verdriet in die ogen, dat gaat even weg. Kom met die tranen te terug, hiel voor dan niet zo. Wat zingen we van natuur? Dan komt de...
dan een gans convier. Maakt de nacht op zijn daar komt de lente zon. Nu staan er Ja, Rob, ik denk niet dat Angelina dit ooit heeft metgemaakt. Op een riende wagen optreden. Wat denkst je? Ja, dat wordt afgesproken. Hè. Die zou zeggen van dan gewoon de lampjes aan. En dan zou de stoet gewoon trekken bij wijze van startmoment. Ja, en de eerste wagen die komt eraan. Drumband Sint-Cecilia. Ik huur ze overal. Ja. Die hebben zich het heel bijzonders laten invallen. Allemaal auto-onderdelen. Oké. Het ziet er hier ongeorganiseerd uit, maar eigenlijk zijn het gewoon echt muzikanten. Het is echt een onderdeel van de harmonie. Harmonie Sint-Cecilia. En dit is de drumpartij, de drumband. En ter gelegenheid van de vastelavond hebben ze zich bedacht om een oude Volvo te slopen. En daar die onderdelen van te gebruiken voor alle ritmische klanken die ze er maar uit kent voortbrengen. We kijken even de wagen. En we loesteren vooral ook. Rob is veel jeugd op de wagen, hè? De Leegstoedenberg sowieso, moet ik zeggen. We hebben heel veel groepen met jeugd en jongeren. Het zijn allemaal jongens die ook verschillende optochten over het algemeen trekken. Deze jongens die zijn van Berg, dus die zijn vanmiddag nergens geweest. We hebben nog heel veel groepen die al elders vanmiddag in een optocht getrokken hebben. En die dan vanavond extra voor de Leegstoedenberg toe komen. En dat zijn ook wagens die eigenlijk en vandaag kennen. En worden ook dat leeg op een heel listige manier in voor werk zetten. Hè? Ja, de effecten van de avond zijn wezenlijk anders als overdag. Soms hebben ze zo'n wagens die overdag geweldig goed zien en in de leegstoet gaat minder werken. Maar dan hebben ze ook wagens wie dat andersom is. En dat zullen we straks in de optocht denk ik ook wel gaan zien. Ja. Dan komt de wagen van de jeugdprins Milan. Ja. De jeugdprins, hè? De jeugdprins van Berg van dit jaar. Milan de eerste. Milan is de 51ste jeugdprins van de Pottentoten. Het met een achternaam heet er Mullens. En het is een voetballertje. En hij is fan van Roda. En zien we dat ook op de wagen? Of, Weet ik eigenlijk niet. Ik heb wel gezien wie ze aan de wagen bezig waren. Dat hebben ze aardig moeten aanpassen. Dat is uit de Belg gehaald. En daar heeft een paar jaar boete gestangen. En ze hebben hem dit jaar hebben ze hem in de hal hebben ze hem weer helemaal opgekalefaterd. En het is de jeugdprinsenwagen geworden. Ja, het is allemaal in het wit volgens mij, wat ik zie van Milan. Dat is de groep die erom bij heb, denk ik. Ja, maar de wagen is ook gans witzinnig. Ja, we hebben hem helemaal sneeuwwit gemaakt. Een beetje een ijsthema. Maar ik zie geen mensen op de wagen. Ja, ik vind het ook. Ik zie ook dat er op het moment. Ze zitten hem nog naar boven aan het helpen. Hij heeft natuurlijk oei. voor de VIP-wagen gestaan. Tussen de houten methode. En dan moet er natuurlijk naar boven toe. Hij doet dus ook wat prins geweest. Hè? Wie vult? Kijk, er zit er boven erop. Prins Milan, jazeker. Wie vult het? Om de bek te gewoon boven op zijn wagen. Ja, sowieso. Bovenop een wagen staan. En dan als grote prins. Hij kent dat morgen ook nog babbeleren kent gooien. En het volk onder langs de weg zou staan. Ja, het is natuurlijk een hele eer. Ik bedoel, het is de droom van weet ik hoeveel jongens in Limburg en Zuid-Nederland om prins te werden. Daar gaan ze bovenaan staan ze met zijn hofnar, denk ik. Dat is hofnar Jesse Kuipers. Die hem assisteert gedurende het hele vastelavondseizoen. Daarop er wordt geen slok gegooid. Dat is niet bij deze optocht niet. Dat mag niet zo zelfs. Het is ook, veiligheidsreden mocht duidelijk zijn. Als ze nu met babbelaren zoals gaan gooien. En daarvoor hebben we de stoet ook helemaal omheen. Hè? Dus er staan overal dranghekken langs op. Dat als klein kinder onder de wagen zouden kroepen, dat is overdag al gevaarlijk. Laat staan dat het ik s'avonds gebeurt en dus is het niet. Moeten we niet hebben. En ze dus ook dat op de wagen zelf zit leeg. Hè? De jongens in van onderaan werden die aangestrooid. Ja.
En op de wagen zelf zit ook leeg. En weer zit er nog als L1 ook nog niet al op leeg op. Om ik ook nog het beter te kunnen laten zien wie er in elkaar zit. Maar die wagen, dat is de jeugdraad van 11 nummer gaan? Ja, dat is de jeugdraad die altijd gerecruiteerd wordt door een of andere vereniging. Dat is het Cesar, dat is de voetbalclub. Soms is het ook de Harmonie of zo gaat waar die jongens vandaan gerecruiteerd worden. Dat is ieder jaar een andere raad van 11? Nee, daar hebben ze er ook bij die een aantal jaar bij zitten. Wie Jesse, dat is de Hofnar. Die heeft nu 2 jaar in de jeugdraad gezeten. Oké, en is Hofnar ook iets wat nog een jaar vergeet? Ja. De prins keus in principe zelf zijn eigen hofnar. En dat is dan een goede vriendje of zo? Hè? Ja, meestal wel natuurlijk. Ja. En geen jeugdprinses? Nee, doen we hem niet. We hebben geen prinsessen, zowel bij de grote prins niet als bij de jeugdprins niet. Ja, we zijn een oude vereniging met zo'n 86, toen wordt dat nog niet met de vrouwen. Ja. Ten houden de dames geloof ik wel een kiesrecht in Nederland, maar in de vasteloven is dat geen achtergebleven. Ben ik er in de fase. Ik ga nu ook de muziek in ieder geval aangaan. Maar ik heb het idee dat de stoet nog niet zo heel drukt. Laten we maar even naar de mooie beelden kijken van de mooie dames die achter de wagen lopen. De muziek kan in ieder geval uit Eelse weer gaan. Flinke grote groep erachteraan. En die hossen op de muziek van de knuppelen volgens mij die weer. Alle wielen achterop. En confetti sput door de straten. Dit is echt vastgelopen. Kijk eens hoe dit doet. Die kleur de snippertjes eronder. Het eerste jaar dat voor de jeugdprins vuur aan in de stoet laten lopen. Voorgaande jaren sloot er altijd de stoet af, zoals dat eigenlijk wie een prins altijd is, achteraan de stoet. Maar vanwege het vuur en het afterparty verhaal hebben we gezegd van nou dat moet er zelf ook nog kinderen metkrijgen. Vandaar ook dat geschravel juist de wagen op. En dan is er straks het eerste truc om de artiesten naar de stoet weer te zien. Ik zie een wagen nummer 4 in de verte aankomen. Ik kan hem misschien nog wat informatie over geven. En dan, als we hem dadelijk vol in beeld krijgen, dan... Dat is CV de Baanbrekers. Die komen van een koffie op de markt. Op de markt, zeg ik, op een Rijksweg. En die hebben als thema dit jaar Around the World. Ik zoek een Eiffeltoren volgens mij. Ja, er zijn van allerlei verschillende gebouwen zo te zien opgemaakt. Ik mis wel nog aan die dingen, toch? Ja, de Eiffeltoren zou eigenlijk nog een puntje moeten hebben, geloof ik. En volgens mij in de Scheventoren van Pisa daar ook nog een klein stukje oet zou moeten gaan. Ik weet het niet. Ik ben niet erbij geweest wie ze me ingezet hebben. Misschien hebben ze onderweg een of andere brug onderdoor moeten. Dan is het blijven hangen aan de brug. Zou natuurlijk kennen, hè? De klok tikt in ieder geval wel, want die gaat goed. Alleen met die eendoor, want die kiet niet op de zon. Zie ik je lekker, die bedenkt hoe ik er tussendoor. Ik pak ze stevig vast en zachtjes lekker door. Tot nog toe gelukkig echte Limburgse muziek op de wagens, hè? Is dat een ijs? Nou, een ijs. We proberen dat wel te stimuleren natuurlijk. We hebben ook veel jongeren die een andere carnavalsritme aanhangen. Maar we vragen altijd heel netjes van draai ook veel Limburgse muziek voor een goede mix voor het publiek. 20A, Ummer Angers, zie ik komen. Ja, die zijn een beetje door de programmaheer Ummer Angers. 20A, even doorbladeren. Even doorbladeren door de klapper heer. Dit is een groep die lopen, die hebben geen wagen. Er zitten ook inderdaad groepen in de optocht die mooi versierd zijn. Ja, pakken via de boete of de bannering hebben ze opgegeven als thema. En de groep die voor de eerste keer metgegangen zijn in Brunsum, en daar komen ze ook vandaan. Komt er ook dat boetering thema vanaf? Ik neem het aan. Ik weet natuurlijk niet, ik ben niet zo ingelezen in de politiek in Brunsum. Maar ik kan me voorstellen dat ze door een ring om Turpen hergelachen. De buitenring in Parkstad is natuurlijk iets wat heel actueel is. Of dat toch opspeelt, weet ik niet. Ik kan wel zeggen dat het een schitterende groep is. Dat het toch fantastisch is. Heel mooi pakken hebben ze gemaakt, ja. Het is geweldig. En dan komt wagen nummer 5. De snelheidsduvels. De snelheidsduvels, ja.
Dit zijn allemaal gaat jongeren. 15, 16-jarigen zijn ze. Nee, ze hebben een thema alcohol. Ik zie een grote pot bier wat op bovenop rondrijden in ieder geval. Ja, de leeftijd van het alcohol is omhoog gegaan van 15, 16 naar 18. En die hebben er, nu gaan wel een beetje moeite met. Misschien moeten ze vanavond nog eigenlijk het pasje, het ID-kaartje voor op de kop plakken. Ja, 17 doorgestreept voor Booien, 16 doorgestreept voor Booien. Ze hebben het nog zwaar, de jongens en meisjes van het duvelke. Maar Vasteloven en alcohol hoeft niet per se samen te gaan. Je kunt zo plezier hebben zonder dat je een enorm stuk in die hakken te drinken, denk ik. Rob. Het hoeft niet, hè. Ik bedoel, het helpt altijd een beetje, dat gaat het zich niet om, maar... Hey, Bas van Mulken, daar zit ergens bij in de groep of ergens op een wagen. Bas moet bus toe, hè? Ja, je rijdt er net over de snelheidszuivels. Ze zijn veel te snel. Probeer eens even, kom eens even. De snelheidszuivels. Ja. Snel ga je er niet, toch? Ja, nee, gewoon hetzelfde gewoon. Nou. We zitten snel andersom, dan moeten we het hebben. Hey, hoe ging het nu? Wat ging over dat de lijftijd op alcohol gebroken omlaag is gegaan, of omhoog is gegaan? Ja, veel vingen het niks. Ja, met 16 jaar mogen we gewoon drinken, vingen ver. Het boer is niet wat de regering deed, maar ver hebben we ons eigen rechten. En wie oud bent ze? Ik ben 16 en morgen word ik 17. Snel stiekem bier drinken, dat gaan. Ja, nee. VV de Poeten, zie ik toch. For Fun. Nummer 6 in de optocht. Ja, komt eraan erop. Vastelovensvereniging De Poeten, dat is een heel jong vereniging. Die hebben zich vorig jaar, meen ik, voor de eerste keer bijeengegaan. Toen hebben ze ook niet metgedaan overigens in de leegstoet. Hebben ze wel in de grote stoet en daar nog metgedaan. En die hebben dit jaar als thema American Football. En dan moet ik even kijken of ze ook teksten op de wagen gezet hebben. Want ze hebben me beperkt informatie gegeven. Het is gewoon een piramideboer volgens mij. Ik ben benieuwd wie hoor. En bij American Football hebben we natuurlijk ook cheerleaders bij. Die zijn het ook zo. De jongens zullen zien als voetbalplayer en de dames als cheerleader. Dat is toch weer de traditionele verdeling, hè? Ook hier in Bergen in ieder geval. Ja, inderdaad. Ze hebben er een hoop lol in. Hey, en dat is al enige blessure volgens mij. Geen idee wat daarmee voorkomen is. Geen informatie over ontvangen. Maar het ziet er niet zo erg, moet ik heel eerlijk zeggen. Alhoewel, het zet het linkersuntje niet aan. Steeds VV de Poeten en volgens mij stond aan de andere kantje on tour op de grote helm wat daar rondrijdt. En ook weer aangekleed met van die fluoriserende sterfjes. Die zullen er ook nog wel ducks in de optocht, denk ik. Hè? Het zijn maar die bereiklampjes. Die zussen natuurlijk nu hier op de Maret. Omdat het Maret gaat extra aangelegen wordt. Zussen daar het effect gaat minder van. Ja. Maar als ze dadelijk van de Maret afgaan, dan zijn de straten helemaal duister. Hè? In Beek weer alle straten, naarmate de stoet erin trekt, dan gewoon de straatverlichting in het zwart. Ja. Hey, dan gaan ze in de verte weg. En aan de andere kant zie je een drumband aankomen. Een brassband volgens mij. Dat is Irene Lucia. Vroeger waren dat twee verenigingen. Hij is een drumband Irene en Show en Majorettenkorps. Met een strakke Amerikaanse show volgens mij. Hè? De majorettes voorop. En die gewoon niet voor het VIP-podium volgens mij een klein showtje maken. Dat is weer. De instrumenten zijn opgetuigd met lampjes. Met van die ledlampjes. De dikke trom, de sousaphone dat moet met een lampje op, zorg ik. Ze hebben allemaal een lampje op de patch. En dan de toerne van Radar Love van de Golden Earring trekken ze hier langs voor de VIP-tribune. Ze noemen zich ook een showband, dus mogen ze ook een showtje weggeven, denk ik. Kregen dit. Heel listig. Ja, heel listig. Ja. En een dubbele spiraal binnen over de cameraman heen. Echt heel chic, zo van bovenop. Ik gewoon
gewoon zelf vlakbij het vliegveld. En er is een grote parkeerplaats. En daar horen ze op zondagmiddag af en toe oefenen op de parkeerplaats. Ze trekken ook internationaal natuurlijk allemaal die wedstrijden af. En ze gaan dadelijk weer wuur trekken hier in de Lichtstoelenberg. Dames en heren, je zit live verbonden met Beek. In een Beek-truck op dit moment, de grote Leegstoet. En we zitten voor het tweede jaar live bij met L1 televisie. We gaan kijken naar de volgende wagen. En de volgende wagen, ja, die komt er in de verte aardig zijn. Een grote tractor. En daarachter iets met beerkratten volgens mij, Grob. Wagen nummer 9. CV wordt niks. Een groep van ongeveer 22 man. Oh, en ik dacht dat het een bekend biermerk was, Oetel, maar niks is minder waar. Want ik ken er op inzoomen, jongens. Ja, ze hebben toch een beetje ingehakt op een reclame die zo links rechts te zien is. Heel listig, ja. Niks gedaan en toch veroordeeld. Oké, wat is er gebeurd, hè? Ja, ik denk dat dat ook gaat over dat terugdraaien van die alcoholwet van 18 naar 16, van 16 naar 18. Oh, kijk nou, Germ. We met z'n 2 jaar verloren hebben. En ze hebben van die Guantanamo Bay overals aan, hè? Van die oranje gevangen overals moet het voorstellen volgens mij. Maar het is wel een gezellig gevangenisje volgens mij, hoe ze in en uit gaan. Michtungs, als ze toch allemaal die kratten hebben moeten leeg drinken voordat ze naar binnen gingen, dan hebben ze toch al een versje gehad. Oh, ze zijn nog bezig zo te zien in de verte. Ja jongens, laten we een bek wat we zijn. Ze hebben het in ieder geval heel gezellig met hun eigen muziek op de wagen. Met de sombrero op de kop is onze carnaval top, is het thema van de wagen nummer 10 erop. Dat is de buurt de Karmel. Die komen er dadelijk aan, hè? Die zien we dadelijk in de verte al komen. Sorry, de buurt de Karmel zeg ik. Dit is, ik maak CV Ummerdor. Ja, terwijl de kratjesbeer die in de gevangenis vormen langzaam wegkomt, gaan we nu naar wagen nummer 10. Met de sombrero op de kop is onze carnaval top. Ik gok op een Mexicaans thema. Ik denk het wel, ja, zo te zien. Maar dit is niet... Oh ja, die hebben ze niet meer op de kop. Die hangen op de rug, die sombrero's. Ja, die hebben het hartstikke leuk. Die hebben het gezellig samen. Met een flinke geluidsinstallatie achterop. Oh, en een tequila bar. Dat hoort natuurlijk niet Mexico, hè. Dat is thema Mexico. Ja, geweldig. En echte zandje op de wagen. CV Ummerdor. Ja. Deze groep die kennen zich allemaal van de middelbare school. Die hebben hier allemaal in steen op de school gezeten. Is een gedeelte inmiddels van de school af, maar ze kennen zich immer nog. En ieder jaar maken ze nog een wagen. En het bijzondere aan deze wagen is dat dat juist ook is gedeeltelijk gemaakt van afvalhout. Dus die hebben een soort recyclewagen. En is het toch iedere keer een andere wagen? Of is het toch iedere keer hetzelfde van de hupsje wat ze maken? Of wordt het iedere keer tot op de grond toe afgebroken en dan weer opnieuw in eigen gezet? Ja, dat hupsje dat ligt natuurlijk een beetje in de groep. Of deze wagen ook vorig jaar ook zo geweest is, dat durf ik niet te zeggen. Maar er is wel eens groepen die dan het thema een beetje veranderen en dan eigenlijk de wagen een beetje hetzelfde laten. Het gaat minder werk, hebben ze dan weer een wagen voor het volgend jaar. Het Mombakkes zenig aankomen, dat is wagen nummer 11. En ja, wat wagen nummer 11, ik kan het nog net lezen aan de zijkant op dat bordje wat er precies op staat. Bad eentje sinds. Oh, maar wacht even, Bas van Mulkede is vlak in de buurt van de wagen. Bas, wat stelt dit voor? Hoe de bek er komt? Ja, dan, de bad eentjes, lekker zoet. Kom je erbij? Nou, we kregen binnenkort van de keutelbijk boven de grond. En zodoende hebben we weer als bad eentjes en ik kan verbadderen erin. De kuttelenbek? Ja, de kuttelenbek hier in Beek. Lekker zoet, want is dat het gesprek van de dag dan? Ja, dat is nu het gesprek van de dag. Ja, dat komt nu helemaal boven water. Oh god, en wens je veel succes. Ja, dankjewel. De kuttelenbek. Ja. Het politieke thema in Beek van de afgelopen jaren is, dat zo? Is het bovengronds leggen weer van de Keutelenbeek. Die is daar nu overkluisen wie dat heet, hè? Beek dankt natuurlijk zijn naam aan een beek. Oh, ja. En die is een keer natuurlijk in de jaren na de oorlog, geloof ik, is die ondergronds gegaan. En er is een aantal jaar in Beek geprobeerd om te zorgen dat die Beek weer bovengronds komt. En daar zijn ze nu met te werken, begos. En die Beek ligt echt door Beek heen? Of? Die gaat nu onder Beek door dan. En die gaan ze weer bovengronds leggen, want die heeft vroeger inderdaad midden door Beek gelopen.
Als ze de uitsteeg, onderaan de uitsteeg, dan stookt hij zeg maar even de weg over. En dan loopt hij door het centrum van Berg. Ja. Eigenlijk in de lengte wie Berg ontstangen is. En de Kurtelenberg is in de shit naam, mogen geholpen. Hè? Dat drie niet echt de Kurtelen in. Hè? Nee, maar dat schijnt wel te maken te hebben met wat er vroeger in de naam. Tegenwoordig hebben we riolering. Ja, Wagen ja, nummer ja. 12, een soort viking-shape, zie je. Met vuurwerk. Is de groep CV Napoleon van een gelijknamig café. En een thema hebben ze duidelijk te zien, Zo. vikingen. Dit is wel hier chic met het vuur ook erop. Bengaals vuur metgenomen. Officieel mag het eigenlijk niet open vuur als ze niet in de professional best. En misschien is ze wel een professional, de meneer met de baard. Dat zou nog wel eens goed kennen dan nog. De groep die had inderdaad Napoleon. En dat maakt met de stamkroeg, hè? Ja. De vikingen zijn terug uit de tijd, want van carnaval heb voor geen spiet is hun spreuk. Ik ben blij dat je de briefgebieden hebt. En ik ga je het net niet kunnen lezen. Zit ik goed uitpiepen, een lang broek is er wel. En die hebben muziek op een streek bij zich. Van de Shaking DJ volgens mij. De vikingpakken. En de fakkels die werden netjes goed gemaakt voordat die weggegooid werden. En ze verdwijnen langzaam in het donker van Berg. En in Berg is het op de plekken, behalve op onze plek, is het overal stervensdonker als de optocht langskumpen. En dat is ook weer de speciale sfeer van dat we zo een keer echt bier zijn in plaats van voor de televisie zitten. Eigenlijk is het een beetje jammer dat we hier op de markt vanwege de televisie de lichtstoet moeten aanstralen. Want normaal gesproken zussen dus ook echt alleen de lampjes komen. Dit is met fluoriserende dingen allemaal. Dit is de dansgroep van Rick Smits. Die dansen echt? Hoe het Eeltje, ja. En maar dan kan je eerst weer een andere wagen. Die huurt dat bij elkaar. Ja, dat is nee, de die horen dansgroep. niet Ja. Ik kreeg het ook niet gans met of die nu wel. Oh, jawel, die hebben een geluidsinstallatie. Ja, die hebben een wagen met een geluidsinstallatie. Ja. En, de taakverdeling is ook weer duidelijk hier. De mannen mogen DJ'en en de vrouwen die mogen dansen. Op de kop dansterreinen en een echte breakdancer volgens mij. Ja. En echt wel die meiden zijn dansen eigenlijk, jongens. Kunnen we dat in beeld brengen? Ik heb dat dadelijk natuurlijk, hè, want die lopen een beetje achteraan. Kijk eens daar, wat ze doen. De dansschool van Rick Smits die legt zich met name toe op hele moderne dansen. En het thema van hun is TFMOA. Dat is een groep waarvan we de naam eigenlijk niet mogen uitspreken. Maar op die video's of die clips laten ze zich inspireren voor het dansen. Oké. Dat is wel zin. Ik denk dat deze dames het niet koud hebben. Trouwens, die breakdancers wat helemaal voorlopen, die hebben een soort fluoriserende pakken aan. Die zien waar ze aankomen. Net achter de wagen. En als het pikken donker is in de stad, dan is het natuurlijk geweldig om dat te zien. Die jongens zelf leegmaken. Eigenlijk een beetje jammer dat voor de Vector nu van dit gans in. Ja, we zien het wel. Hoppa, en dat gaat echt niet op de televisie. Ze hebben ook nog een rol bij de afterparty straks, deze dansstudio. Ze gaan in elk geval bij Dieter Koblenz gewoon zo nog een nummertje met Vurum staan dansen. Oké. Dit is wel helemaal gechoreografeerd in ieder geval, want ze weten precies wat er van muziek is. Met die eerder muziek gaan ook weer een eigen dansje zo te zien. Dat wil ik toch hopen van een dansschool, dat ze dat enigszins regelen. We gaan volgens mij naar de volgende wagen, terwijl de dansgroep gewoon doorrijdt. De Smurfen, grote smurf, wit van niks. Van niks. En ik zie wel beerglazen weer. Ja. Nummer 14. Want die hebben het hier al gezellig. Kijk eens door wie dat wagen gaat. Dat gaat echt op en af door het gesprek. En Basten zit in of op of neer de wagen. Bas van Bus toe, hè? Oscar! Ik begin toch een missie. Volgens mij zit Bas in het kasteel, maar Oscar wiebelt er vanaf. Verheuren hem ook roepen naar de cameraman. Ja, dat is gewoon we hebben een nieuwe verbinding. Hoe best u Bas in de wagen?
Ja, ik laat het even zien op de wagen met de jongens van Geil, Smurfy. Het gaat nu gebeuren, dus rij even met camera. Dus is het eigenlijk waar komen. Dat ga je doen. De vering van de kar wordt in elk geval optimaal benut, zie ik. Ja, dat is precies. We kennen op de wagens en we zien ook die groepen die erachteraan lopen. En ze hebben het op de Alten Dessau enorm nooit gezien. En zo wie ieder kasteel, de cameraman worden wij kwijt, is het van binnen altijd groter, is het van buiten liegen. Hey, carnavalsvereniging de Koetenknallers uit Elsen. Dat is de volgende wagen, nummer 15. Ja, en een hele grote groep, meer dan 80 man lopen er achteraan. Die kennen zich. Ja, allemaal jongeren die zich kennen van de Groenewald, de middelbare school in Steen. Komen ook uit Eelse, Beek, Steen, uit de hele regio. En het is het tweede jaar dat ze meedoen in de leegstoet. Maar ze hebben zich ook wel erg veel moeite gedaan dit jaar om de zaken rond te krijgen met hoogmachines. En ze hebben meer dan 3 kilometer leegslang moeten kopen. En die hebben nog gedeuvel trouwens. Ze hebben een complete soort laserachtige likshow met rook achter op de wagen staan. En een half discotheek achterin. De pakjes hebben ze in Frankrijk gaan halen. Echt hoor? Ja, ik weet het toevallig omdat mijn dochter bij deze groep loopt. Het is een heerlijk grote groep, maar ze zijn ook heel vlot voorbij, merk ik. Want goed in de gaten je wat eraan kan met de vechten. Die hebben vanmiddag misschien al koud gekregen in de optocht, alhoewel het werken wordt vanmiddag schoon. En we zien aan de lui om de kant dat het ook de temperatuur een stuk beter is dan wie vorig jaar. Vorig jaar hebben we rechts de blauwbek hier en toen bleven de mensen lekker binnen zitten naar de televisie kijken. Maar dit jaar, kent je er gewoon bij zijn, Explosion Outback, nummer 16 in de optocht komt eraan. Majorette en Street Dance Team noemen ze zich. En het zijn allemaal een aantal jong meidjes. Leeft die variëren een beetje tussen de 4 en de 29. Ja, dat zijn er nog, die moeten er nog een beetje leren. Met de baton die zich met zet zo'n klappel. Ja. En ze hebben nu gezorgd dat er met breekstijfjes, ja die zussen dus nu door de aanlichting gaat minder. Maar als ze dadelijk door de straat lopen en zussen die batons dan ook echt draaien. Hè? Dit is een beetje onder het motto ook van jong geleerd is oud gedaan. Hè? Je kan je klein al wegwies maken in de wereld van de vastelopen. Geconcentreerde blik van deze jonge dame. Ja, en het is natuurlijk van origine zin voor ogen nog altijd ontstaan uit de jeugdoptocht, uit de kinderoptocht, zeg maar. Nou, ik denk dat alle groepen, of dat nu jeugd is of niet jeugd, dat is allemaal even belangrijk. Want allemaal samen maken we zo'n chique optocht, hè. CV Groeten uit Geul. Ja, die hebben inderdaad in de naam wie een postkaart, zeg maar eens even. Ik kan de spreuk niet gaan lezen. Dit jaar, want zeik zijn weer onderhandje wel zat. Oh? Ze zijn SWAT. Special Weapons and Tactics. Soldaten. En daarmee zou dat dus ook moeten rijmen. Hè. Onder het bord staat dit jaar gewoon weer als SWAT. Want van zeik zijn weer onderhand wel zat. Als SWAT zat, dat rijmt. Ja. Als politie zijn ze met ook altijd een geliefd thema, boeven en politie. En zo te zien is dit een geleerde ME-bus. Ik denk toch dat een ME-bus iets minder goed bordkarton bestaat. Ja, zeker. Ik was Toon Jacobs, de zorg voor de vrolijke noot. En de jongens en meisjes hebben het gewoon naar hun zin. Dat zie ik in ieder geval. Kan zo toch nog zo stoer goed zijn, er wordt toch nog altijd metgedansje. Ja. En wat ik ook goed vind, het zijn allemaal groepen met jongeren en we proberen het alcoholbeleid in de stoet natuurlijk heel duidelijk te temperen. En gelukkig ook met deze groep heel actief bezig en nergens een fles bier door Huffers organisatie zien we dat geer zo. Ik zie de volgende wagen in de verte al aankomen. Het lijkt een soort landkaart wat ik voor op de wagen zie. Nummer 18 is dat. CV de Kanonnen.
Dus de Waddeneilanden die hebben ze al aan Nederland vastgeplekt. Dat is gemakkelijk of ze iedere keer met de boeren over. Nou, deze groep die kennen zich al jaren. En die beelden dit jaar studenten uit. En dat heeft een rijen, omdat die allemaal zeg maar, door het land heen verspreid zijn. En ondergehoord aan een waslijn. Vroeger woonden ze allemaal in de buurt en nu hebben ze een studentenkamer gemaakt. Oké. Het is zo te zien een studentenkamer van een man. Nou, dat kan trofeeën zijn, hè? Ja, juist. Dat kan ook wel een meisje worden, toch, in die kamer? Ik bedoel, alle ideeën van een studentenkamer hebben ze zich... want ze wonen dus nu ook verspreid door het land. En vandaar ook die landkaart voorop. Met allemaal die lampjes waar ze nu allemaal wonen. Ik denk toch een mannenkamer, als ik het nu zo zie. Aan de drank te zien. Kijk eens daar. En op de Vruikers wordt er een... Ik weet niet of de cameraman ons kent horen, maar eigenlijk zou hij eens even op de wagen moeten kijken. Want er zou een wc zelfs op zitten. Een wc? Van binnen zouden ze een mobiel toilet hebben. Maar er staat nut van, dat ze onderwerkingsplassen? Nee, toch? Ik denk het. Ik zie in ieder geval veel onderbroeksen en slipjes en BH's. Dat zag ik wel. En studiebreuk. En de afreis van 3 weken. Zal ik er wel op. Klaar. Dat is wel het medicijn tegen de kooi. Lekker samen springen. Lekker lol maken in de optocht. Dat is toch ook wat een van de belangrijke onderdelen van de vastelovend. De wagen wat in de vechten aankomt, dat is wagen nummer 19, Rob. CV Begaai. Ook dat weer een groep jongeren. We verheugen ons echt in enorme aantallen groepen met jongeren. En dit is een Bergse groep. Allemaal tussen de 16 en de 20. Die boeien wel al in de optochthal in Berg. Sommige jongere groepen hebben natuurlijk moeite om hun wagen ergens te boeien. Boeren zijn er niet meer zoveel die een schuur hebben en worden getummerd en geschoesterd kunt werden. Met hun hebben hun wagen kunnen maken met het thema Hawaii in de optochthal. Aloha zo net, hè? Hoppa, confetti-knallers. Ze draaien ook hun eigen slager, hè? Ze hebben in het pre-party hebben ze opgetrooien, 3 man. Dit is de winnaar van het BVLK. Wat is het BVLK? Het Berkenvastelovend. Juist, ja. Zit er aan de optocht en de ringen wie ons engen, wat voor een super gaat. We hebben ons een fietsje en gaan in de vee. En dan zo op het gebied van Mactovee. We pakken op je en je gas. Met mensen en een afrode gas. Het wordt een super vandaag. Voor ons is het ritje geslaagd. We hebben gas. Geef gas. Live gezongen, ik kom onderaan een beer langs. Als je gaat fan van de optocht, laat ons even weten via Twitter. En de hashtag is, hebben we officieel afgesproken, lichtstoet op zijn Hollands. Want dat kent je namelijk niet leegstoet of leegstoet. Dat kan allemaal fout. Lichtstoet is eenduidig. Dus laat ons weten via Twitter wat je ervan vindt. Of misschien wel via onze eigen Facebook. L1, de facebook.com en dan /L11Alaaf, dat is onze Facebook en ook gekend gewoon @L11Alaaf, ook via onze eigen Twitter ons bereiken. En dan zien we ook reacties en dan kunnen we nog met door voor volgende keer misschien wel. Wagen nummer 20 in de vechten. Vastelovensvereniging van Alle Schet. En daar stuit Bas van Mulken op, volgens mij, Rob. Ja, inderdaad, van Alle Schet. Want het komt ook van her en der. Hoe kom je allemaal vandaan? Meers, Steen, Berg. Op Grimby. Grimby, Bels. Op Grimby, de berg van. Oh, ja? Ja, en van Nederweert zelfs. Dus grappig dit match, internationaal. Maar een beetje recht hangen, anders zie je het niet. Internationaal dus, zeg maar. Je was het zo tot nu toe. We hadden nu langs de kant. Magnifiek. Ja? Maar echt magnifiek. Je hebt wel echt een hele mooie pak aan, moet ik zeggen. Ja, vind je? Ja, echt. Ja. Dat is allemaal aangepast aan de wagen, dat zie je. Alles paars, zilver en zwart. Heb je zelf een fantasie?
Ja, fantasie. Ja, maar heb ze zelf een fantasie? Ja, nou... Of als je live hebt, pas op. Soms, ja, dat mag niet goed. Soms. Ja, dat is wel fantasie. Ja. Nee, fijne avond. Ja, Wat plezier. goed. Bedankt heel. Een internationaal gezelschap op een prachtige wagen. En Bas stuit er helemaal bovenop met de cameraman. Nou weer genieten vooral van de beelden en de lampjes en de mooie kostuums. Danielle Keulen, dat is de vrouw van oud-prins Jos. Die heeft die pakken allemaal gemaakt. En het is hem toch aan te zien. Mijn complimenten ervoor. Ik denk dat het niet een machine dat over oer heeft gedraaid. Ik denk ook dat het af en toe tussendoor eens gesmeerd is geweest moet gebeuren, ja. Het ziet er ook qua schmink geweldig uit. En de details op de wagen zijn ook chic om te zien. Want alles blinkt en overal zitten lampjes in. En ik zie er niet wat de tangobal hangen. Ja, er zitten in de groep ook, in deze groep zitten ook 3 oud-prinsen van Berg. Die natuurlijk, de oud-prinsen, is de leegstoet door ontstangen, of met ontstangen, laten we het zo zeggen. Die met aan de weg hebben gestaan. Ja, juist. En die weten ongeveer wel wie of dat de wagens voor een leegstoet maakt, zo moet ik het zeggen. We zien deze wagen in de verte wegrijden en wagen 21 komt eraan. We zien Veren. Ja, maar dat is niet de prins, dat is Erik Vonke. Dat is de vorst van de Beker Pottentoten. De prins hebben we net nog gezien, dat is toch net nog neven ons. Ja, maar de prins trekt vanavond bij zijn vriendengroep met. Omdat het is ja niet de optocht van de grote prins. Half, die trekt vanavond bij zijn vriendengroep nooit nuchter. Dat komt straks in de optocht zien van allemaal. En dus de Raad van Elf trekt nu even door deze stoet zonder prins. Prinsloos. Overigens morgen heeft de prins... Wat zeggen ze? Pottentoten zijn we hier. Is dat een leaflet van de Beker Pottentoten van de Vastelandsvereniging? Pottentot. Me ziet ze overal. Ik kreeg net door van de techniek. Het aggregaat is kapot op de wagen. En dan zijn ze gedwongen om zelf te zingen. Die hebben morgen geen stem meer volgens mij. Laten we luisteren wat ze zeggen. Oh, er wordt wel een techniekploeg erbij gehaald. En die gaan daar nu olie in doen volgens mij. We hebben ook altijd een aantal reserveaggregaten. Ik zie het, ja, ik zie het. En is het bij ook zo bij de Vastelandsvereniging? De Vos is ook een soort van voorzitter of wie werkt dat? Ja. We hebben een Vos, een klamottenbewaarder en een geheimschrijver. En dat is zeg maar het dagelijks bestuur. Ja. Ze zijn met een verlengkabel bezig volgens mij. Om van de ene wagen naar de andere wagen te gaan. Terwijl er nog driftig getrokken wordt aan het aggregaat. Om de motor aan het lopen te krijgen. Hebben ze ook al aan de kabel getrokken van Welvarenbeek. Van de wagen wat erachter komt. Naar deze her. Ik ben benieuwd of dat gaat werken. Bas stuit op een wagen volgens mij. Bas, hoe was toe? Ik sta bij het aggregaat. Oh. Ik ben natuurlijk ook benieuwd wat hier los is. Niet aankomen. Wat is er aan de hand? Nou, het aggregaat is plotseling uitgevallen. Probeer dus met alle mannen om een aggregaat weer aan de gang te krijgen. Dat jij deed, toen hebben ze van de wagen, dat is de vriendschap in de optocht van de wagen. Bert loopt er nu tussen en hij zorgt dat deze wagen ook leeg heeft. Dus het gaat gewoon door. Er moet voor alles aan één hangen. Welvarenbeek zit ik staan, Rob, op de volgende wagen. Ja, die hebben zich ook wel laten aan de groep op de bek, die opengeten. En die mede dan die bek zo breed wordt dat ze dan met zo'n Italiaanse gondola doorop kunnen varen. En dat ze dan waarschijnlijk ook goed geld aan geest verdienen. Dus dan wordt Beek niet alleen belevend, maar ook welvarend. Een soort toeristisch trekpleister met gondels door de straten van Beek. Er zijn allerlei ideeën. De Zuus en een gondelier. We hebben als oud-prins een vuurtorenwachter opgeleid. Ook voor die Beek? Ja, tuurlijk. Ik bedoel, de wens niet wat over een schepen allemaal over her en weer moeten varen. Hè. Hier is weer prachtig. En al die golven die met bewegen voor de wagen. De gondel dat deint op die golven van die Kurtelenbeek. Het is de meutje weer. Het is een lust voor het oog. Chic om echt te kijken in ieder geval. Hopen dat er stroom genoeg is voor de wagen van de Pottentot in ieder geval. Heel grote wagens kennen die wel laveren door de struikjes van Beek. Nou, het valt wel met. Het is niet zo eng in Beek. Het valt reuze met. Er is één scherpe draai naar de Rijksweg toe die altijd lastig is. Maar voor de rest is het altijd wel te halen. We hebben een maximale hoogte van 6 meter geloof ik. En de breedte. Ik zie Prins Rolf op een poster dan wel. Hè? Is dat die vriendengroep van hem al? Dat moet ik even kijken. Ik zie niet wat voor een nummer dat is. Ik heb dat even gemist. Want volgens mijn dingen zou nu de groep Aubeu moeten komen. Maar dat zijn deze vrolijke, wat zie je dat, elfjes volgens mij.
Peter Pan en Tinkerbell. Oh ja, natuurlijk. Ja, Tinkerbell, dat is een elfje. En Peter Pan, dat is de jongen die nooit volwassen wil worden. Hè? Lottes Rooije dat de rollen ook hier verdeeld zijn. Ja, ik denk niet dat er veel mannen zijn die Tinkerbell willen spelen. Nee. Even kijken, alle jongens zijn Peter Pan. Ja. En Peter Pan heeft ook alles met piraten te maken. Kapitein Haak daarvoor natuurlijk op die grote piratenscheep zijn een eeuwige vijand. Maar tot nu toe zijn we... Wat zit er allemaal? Ja, ze zijn er wachten tot de muziek gaat beginnen. En dat zal wel... wel... gewoon te springen. Het begint heel spannend. Ik heb niet de indruk dat dadelijk een vastelovensnummer gaat beginnen. Ik ben er wel zeker van, nee. Verheijn het allebei gelijk, Henk. Ja, hier is ook een Limburgse versie van, dus het kent zomaar Big Benny zijn. En dan is het, ik ben een beest van Big Benny. Ja, dat is er zeker weten. Het is echt enorm druk net voor de kantje, Veldweg op. Het is echt, ik herinner me van vorig jaar dat ik zei van nou, ik hoop dat in de straat van Beek het drukker is als hier. Maar als ik zie dat ze echt wel 3, 4, 5 vrienden dik staan hier, dan kunnen we nog wel van een succes spreken, denk ik. Hè. We hebben jaren gekend dat we echt geteld even 20, 25.000 man houden. En vorig jaar wordt het weer, denk ik ook, wat heel veel met gespeeld heeft. En we hebben nog altijd veel kijkers van de omliggende dorpen gehad. En als ze dan met de ganse dag wie vorig jaar in de optocht gestangen is en van dikke doors, dan kijk ze s'avonds niet nog eens. Kijk ze gewoon de Peter Pannen en de Tinkerbellen. Ik zie een einde jong met vleugeltjes, dus... En de Peter Tinkerbell dan, en dat mogen. Met vasteloven is alles geoorloofd. En wat ga je toch? Een kaartenhoes ga je toch echt opgetrokken weer op wagen nummer 24. Wat ingenieus gemaakt is. Dat is CV Bijeengeraapt. Ja. En het thema is volgens mij het kaartspel. Klaveren. Alles op klaveren. Kijk wie dat kaartenhoes chic omhoog geeft. Een hele speciale Daft Punk nummer en dan opzien Bags. Munster. Veel willen zingen, veel willen dansen, kom in een chance. We zijn nu weer bijeen en hebben lang gezongen. Willen we gaan gewinnen, strek de kaartenhoes in de loop. Trek met z'n allen, door de nieuwe. En ze hebben een speciale live zang in de optocht en dat staat pas even volgens mij. Ja, ik vind het wel leuk om een Luc Toes even gedaan te horen, mevrouw. Mevrouw? Zullen we wijzen zo? Nee. Ja, zoel een microfoon. Kom eens even. Allee. Kom eens even. Ik laat in kwestie zomaar weglopen, best live op televisie. Kom eens even luisteren wat je zingt. Vasteloven! Ja, ik weet niet of ze allemaal het nummer goed kennen, hoe je misschien ziet. Even luisteren. Hey, groepen! Terug naar Brunsum! Hij gaat ook Brunsum, Rob. Mijn administratie is in orde, Henk. Ja, Rob, daar zit hij met een enorme klapper met allemaal losse blijtjes. En weer kijken naar het, niet alleen naar de schitterende optocht. En we kijken niet alleen naar Bas van Murken, maar ook naar de schitterend versierde balkons hier op dat plein. Want niet alleen de wagens zijn mooi opgetuigd, maar inderdaad ook hier door de hoezer. Met vastelovend zetten we weer Brunsum op de kaart. Dit is de groep Bijeengeraap. En daarom komt de administratie ook. We hebben namelijk een week ook een groep die hebben Bijeengeraap. En die zijn uit Brunsum. En die komen dan extra naar Beek toe. Die zullen straks nog een aardig ritje terug moeten maken. Maar goed, ze hebben in elk geval verlichting op de wagen. Dus ze kunnen niet aangereden werden. Met het thema kaarten. Kaarten, en ik zie allemaal klaveren. Kijk, een schitterende pakken ook gemaakt. Ah, geweldig. Het ziet er mooi uit. En wie makkelijk kan het zijn, kijk.
Zo'n heel eenvoudig systeemje met deukjes die ze omhoog kunnen strekken. En dan krijgt ze zo'n kaartenhoes. Als ik het zou moeten maken, dan kan ze 3 keer omhoog trekken en is de 4e keer kapot. Dus ik heb daar enorme bewondering voor. En wat heel erg leuk is, gewoon een eigen liedje in de optocht. Dat is natuurlijk ook heel erg leuk. Want dat kent detail, dat kent ze de wagen, dat kent de kostuums, maar dat kent inderdaad ook de begeleidende muziek. Luister even naar die van Brunsen. Hey, van Brunsum is er een kleine stap naar Tirol volgens mij. Althans, in de lichtstoet van Beek, Bas. Het is gewoon een houten cabine, wat is het voor tent? Ja, dat weet ik ook niet. Moest er helemaal hè? Heb je gemaakt? Dus jij zit toch? Ja, dat klopt. Hij heeft het gemaakt? Hoe is het gemaakt? Kom eens even erbij. Blijf ze de kabel uit. Draai ik eens even om. Best op televisie. Hallo, Limburg. Ga je even. Wie heeft de wagen gemaakt? Ja, ik met een paar jongens. Ja, dat is wel leuk. Waarom met Tiroler? Ja, een beetje makkelijk hè. Wow. Ja? Ja. Nou, ik vind het helemaal niet, maar ik heb veel moeite gedaan toch, die tent? Best wel hè. Is het een beetje wat ze ervan verwacht? Ja, zeker. Ja? Is al pils gehad of nog niet? Wat nee? Al pilsje gedronken al samen? Oké, veel plezier nog dan. Hier ook. Rob, deze club met CV, Gaas op de lolly. Ja, wie creatief kent zijn namen verzinnen wat dat betreft voor de vastelovensgroep. Jongeren, 58 deelnemers. Allemaal uit Steen, gemeente Beek en omgeving. Hoe germ hoor. Dat zijn laatste... De het vanmiddag waarschijnlijk al in een optocht gelopen in Steen of in Eelse. En de het gaas op, heb ik de indruk. Dat zit in het hutje. Ook leuk. Kijk eens hier wat een mooie beelden. Geweldige sfeer op de wagen. Ik denk dat de cameraman overlopen wordt, Bino. Hey, vuur open, vuur in de optocht. Ja. En de vechters is gekomen. Dat mag, omdat dit professionals zijn. Ja, ze komen in de vechten. We moeten even kijken hoe Daar zijn ze. Wat is dit? Ron Jalouai. Het zijn 2 straatartiesten. Die zijn niet van Beek, hè? Die zijn niet van Beek. Die komen van het België af. En die huren we dan van de leegstoet altijd in. Omdat ze... Wat doen ze? Ik denk dat het patrol is. Ik hoop niet dat dat voor de kabel hergeeft. Oké, zij in een wagenske, maar dat is kapot, dus ze doen het nu zonder. Het is gewoon de cameramannen die gaan vluchten, want die beseffen wat het is. Ik denk dat het patrol is wat in de hen scheidt. Kijk toch, wow. Wow, als een lopend vuurtje door Beek. Kijk toch. Ze mogen dit omdat we ze inhuren, omdat het professionals zijn. Ze hebben verschillende shows. Vorig jaar waren ze met een hele hoop belkes. En hoe dan? Wat staat? Oh, hij spuit ook nog eigen water. Oké. Kijk en star. Maar don't try this at home, zeggen ze, hè? Dit zijn professionals, zeggen ze net, hè? Ja. Het zijn mensen die doen dit voor een beroep. Ja. Die hebben, wie gezegd, diverse shows. Kent ze hun inhuren. En dan komt ook nog het vuurwerk achteraan. Wow. De fotograaf aan de kant. Wat doen ze? Wat hebben ze bezig? Rotjes. Ja, voetzoekers volgens mij. Wow. Ik zie dit jaar zijn ze wel zitten ze in met 3 man. Just minder niet gewoon een derde bieten zien staan. Want de vorige jaar komen ze maar met een 2. Die maken een stuk spektakel. Het is natuurlijk geweldig als ze daar langs de kant steeds. Zij eigenlijk een wijkske bezig, maar het wijkske is caduc. Dus ze doen het nu zo. Hè. Maar het effect is dan niet minder hoor. Dus dan begint een spuit. Wat heeft het er allemaal bezig? We gaan door naar wagen nummer 28. CV volle gas. Die komen uit Katsep, Eelse, Genoot. En het thema is goudmijn. We hebben goudstukken gevonden. Een cactus, dus het Wilde Westen denk ik. Hè? Ik denk het. Kan natuurlijk ook een beetje gebaseerd zijn op die Discovery documentaire Gold Rush. Oh ja. Maar
Maar ik vind de dames zijn ook volledig in het goud. Dus ik denk dat de jongens hun goudstukken wel gevonden hebben. Brabants muziek mocht hij ook. Allee dan. Als ze Spaß ervan hebben. Oké, goed.